Goedemorgen. Iedereen, goedemorgen. Die staat er hier. Ik was niet heel vanzelfsprekend, maar het is wel ontzettend goed. Het is heel belangrijk dat we met elkaar blijven spreken. Allereerst, heel hartelijk dank voor de warme ontvangst die wij hebben gekregen op de Rusthaven. Als vanouds, heel welkom, heel goed. We leven in roerige tijden. In het Koninkrijk en in de wereld. De verkiezing van Trump, nog maar net verwerkt of nog niet verwerkt. De Brexit, de onrust in Venezuela. Het zijn bijna revolutionaire tijden. Revolutionaire tijden waar de democratie een oplossing voor een kanaal moet bieden om de onrust en de ontevredenheid die in onze samenleving heerst vorm te geven. En dat is ons werk, dat is onze taak. En om dat binnen het Koninkrijk te doen, moeten we elkaar spreken, begrijpen, leren kennen, respecteren. Op de inhoud. Op de inhoud. Warm zijn op de relatie, zacht zijn op de relatie, zuinig zijn op de relatie. De inhoud moeten we leren. De voorzitter gaf al een aftrapje in haar speech. En daar gaan we het gelukkig over hebben. Want waar sta je voor? Waar gaan we voor? Dat zijn waarden die ieder van onze parlementariër drijft en die ik graag van u wil leren kennen, weten wil leren kennen. Niet alleen de hele delegatie. Dus daar gaan we mee aan de slag. Bijvoorbeeld vanmiddag met wat mij betreft een belangrijk onderwerp. Wat is nou het ideale koninkrijk in 2040? Waar willen we naartoe, maar waar willen we vooral ook niet naartoe? Omdat het niet vrijblijvend is, moeten we ook nadenken. Hoe komen we daar dan? Wat moeten we daarvoor doen? En wat moeten we laten om het de verkeerde kant op te laten? Ik ben blij dat er geen afsprakenlijst is deze keer. Dat geeft namelijk ruimte. Ruimte om gewoon te zetten waar je voor staat. Dat is niet strak in een delegatie, maar als persoonlijk parlementariër. Dat betekent niet dat het vrijblijvend is. We zullen ook transparant zijn over wat we gedaan hebben. Dat betekent wel dat we niet een stapje verder kunnen komen. Dat we niet in een mal zitten waar we anders wel in zitten. Een resultaat moeten hebben waar we overal allemaal met elkaar eens moeten zijn. Dat brengt altijd maar een kleine stapje. Het geeft ruimte vooral voor verdere groei van de collega's, dat vertrouwen hebben we nodig. Ja, dat is de premier. U zou ons welkom wensen, maar dat is dat toch weer niet. Collega's, dat vertrouwen hebben we nodig om de stormen aan te kunnen die over ons heen gaan, nu en de komende jaren over ons heen blijven gaan. Daarom, en dan sluit ik af, ben ik zo ontzettend blij dat we hier staan. En is het zo ontzettend noodzakelijk. We staan hier in het belang van al die mensen in het Koninkrijk die gewoon goed willen.